Hey, ophouden. Tjoeke. Bjarni. Spidey. Ze gaan samen terug. Nou, laat maar gebeuren dan. Ja. Ik ken nou toch niks meer om dan. Nee. Wonder? Ik hoop er steeds van vet. Dit is mooi, nou chicken. Nou, een beetje aardig dan, hè? Dit is wel een beetje shit. Hey. Pas op. Ja, denk er maar aan. Sally en Wonder. Uniek. Korallen. En Rijntje. De ponies zijn in de bak. Daar is Geertje mooi vaai aan het rijden. Dat vonden de hinders wel interessant, de Friesen. Dus die stonden bij het stek daar. En toen dacht Korallen, want die stond hier alleenig. Die dacht, ik wil bij die oren wezen. Dus die ging gewoon terug op drie heen. En ja, nou steeds bij elkaar. Ah, hier een pijltje. Dus nou ben we alle pijltjes en zo aan het bij elkaar schrapen. Maar ja, ze staan al bij elkaar. Ik denk, hoop dat het goed gaat. Sally vindt korallen nog net zo leuk. Ze vecht ik maar uit, hè? Ja, die oren die talen net om. Nee, daarom. Nee. Ja, dat weet ik niet. Ja, denk ik net iets zeggen, broer. Ja.
Rijntje, Sally en Uniek. En Wonder. Nou, dat zal wel goed komen. Gaat goed? Ja, we hebben ook al een stukje. Hallo? Goed bezig. Oh, Mario en Glendy. Daisy, Piet en Faya. Jek. nou, dan ga ik gewoon en dan stap ik zelf er even op. Hallo? Oh. Net bieten. Geertje, Tanja, Mathilde, Piet en Bouke. En Giet, ik zou bij die lezen. Oh, wat jammer. Oh, nou, wat jammer. Dan teken maar om dat hij dat achteruit komt. Hij is in de bak gereden. De trekker, maar dat wordt. Ja.
pakketje. Hey Ryan. Hoi hoi. Dit is een tweede trekker. Maar deze trekkers hebben we bij Ron beloofd. Uniek, Rijntje, Sally, Wunder en korallen. Hoe ken ik dit dan? Hey, Wunder. Hoi. Goed. Hey, Sally. Maar ik probeer die eerst korallen te doen. Dan blijft korallen net alleen nog in de wei. En dan mooi de vriezen. Maar ik weet nog net of dat lukt. Ik heb mijn best van. Even proberen. Jongens. Zal dat nou de hele dag al een beetje gemeen zien korallen? En Wunder die denkt, oh, ik ben ik gemeen dan. Dus die dat het nou ik steeds. Maar ik heb dus één keer probeer die nog om korallen te pakken daar. En oors kan ik daar ik langs stiekem maar haar. En dan denken de Friezen, huh? Dus deze wat hek te wachten. Wat ben je gemeen. Waarom? Uniek. Sally. Nou, nog een poging. Kom maar. Kom maar. Korallen. Kom. Kom maar.
Rijntje. Uniek. Sally. Oh, braaf, hé. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf, Coralle. Hé, goed zo. Nou, ik zal hem proberen even mee te nemen. Nou, ik heb haar in de box dien. En nu hel ik de Friese dames op. Zijn de stromen nou. Zo. Wunder. Sally. Uniek. Rijntje. Joeke. Hallo?